Emma-haven van Padang aan de westkust van Sumatra. Een feest in het Chinese kamp van Padang. De handelsstad Padang telde begin jaren 30 50.000 inwoners, waaronder ongeveer 7.000 Chinezen. Over de tandradbaan richting Fort de Kock. Als het traject te steil werd, liet de machinist het tandrad van de locomotief zakken om het slippen tegen te gaan. Het traject met de tandradbanen liep van Padang naar Padang Panjang. Van Fort de Kock liep een traject verder naar Payakumbuh.
De trein rijdt hier richting Kubu-Kambril, een zijtak van het traject Fort de Kok. Fort de Kok, in het Maleis Bukit Tinggi. Dit betekent hoge heuvel. In de jaren 20 was Fort de Kok al een geliefde toeristische trekpleister door de prachtige omgeving. Daar kwam bij dat de stad een gunstig klimaat had, zonder natte en droge moessons.
De dorpen van de Minangkabauers worden gekenmerkt door huizen met puntige daken. De punten stellen buffelhoorns voor. De traditionele huizen van de Minangkabauers worden Rumah Gadang genoemd. Dit betekent groot huis. Het houtsnijwerk is beschilderd en bestaat uit patronen, die voor elk onderdeel van het huis verschillend zijn. De figuren zijn afgeleid van planten- en dierenmotieven en hebben een symbolische betekenis. En nu naar Sumatra. Indrukwekkend is daar al dadelijk het karbouwengat in de Padangse bovenlanden. Grote gebieden van dit woeste landschap zijn ontgonnen. De tabak van Sumatra is over de gehele wereld beroemd. Met zorg worden de kiemplanten in bedden gekweekt en uitgeplant. De uitgestrekte velden met de tabaksaanplant vereisen voortdurende zorg om de planten tegen ziekten te vrijwaren. Blad voor blad wordt de tabak geoogst. En alweer op het hoofd worden de bladeren naar de fabriek gebracht.
Daar ondergaan zij een fermentatie- en drogingsproces. Zij worden naar kleur, naar kwaliteit en naar grootte gesorteerd. En nadat zij tot balen zijn geperst, wordt de Sumatraanse tabak naar alle havens van de wereld verzonden. De drukste en zeker de schilderachtigste markt van Sumatra is die te Fort de Kok, in het centrum van de tabakscultuur. Maar ook op Sumatra, evenals op alle eilanden van een archipel, wordt er intensieve rijstcultuur beoefend. Een eigenaardigheid van de inheemse cultuur is dat de rijst niet wordt gemaaid als het koren, maar dat de halmen stuk voor stuk worden geplukt. Voor zover het rijstpellen niet met stampers gebeurt die met de hand worden bediend, geschiedt het in rijstpelmolens die door waterkracht worden gedreven. En dan is er nog de thee, waarmee ook op Sumatra duizenden hectaren zijn beplant. Het zijn vooral vrouwen die bij deze cultuur zijn betrokken. Zij leveren de geoogste bladeren, die zij één voor één voorzichtig moeten plukken, af, en aan de fabriek wordt gewogen hoeveel zij telkens binnenbrengen. Evenals de tabaksbladeren worden ook de bladeren van de thee gefermenteerd en gedroogd. Rappe handen verwijderen de steeltjes en andere ongerechtigheden uit het gedroogde product.